Super leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe vlog. Vergeet niet vast je duimpje omhoog te doen. Heb je nog steeds niet geabonneerd? Abonneer hier beneden alsjeblieft. Duimpje omhoog geabonneerd. We hebben bijna de 500 abonnees. Lekker. We gaan echt goed. Super bedankt daarvoor. Maar we willen nog meer abonnees. We hebben oma al een paar weken. Ja, voor mij wel. Een paar weken nu niet gezien. Het was op vakantie en ik was druk. Zij was druk. Dus we hebben vandaag afgesproken weer. Dus ik dacht, het wordt lekker weer, dus we gaan lekker naar het pannenkoekenrestaurant. Kunnen kinderen lekker spelen, wij lekker op het terras zitten, lekker eten en drinken. En dan neem ik jullie natuurlijk gezellig mee. En we nemen ook Kiara, onze nieuwe pup, mee, dus veel kijkplezier. Zo, net even snel deze spook in bad gedaan. Ken die oortjes, helemaal nat. Stinkt ook een natte hond. Terwijl je zo lekkere shampoo in je haartjes hebt gedaan. Even goed afdrogen. Dan heb ik weer een schone hond. Dan heb ik weer een schone, frisse hond. Zij vindt het vreselijk in bad, echt waar. Niet haar ding. Ja. Ben je schoon? Ben je schoon, schatje? Ze is boos. Dat ze in bad moest, ze is boos. Wil je haren doen? Nee. Ik moet wel je haren doen, schat. Ik zie nu je been. Dat wil ik ook wel voor je doen, maar... Yes. Ga op je billen. Yes. Met je mooie schoenen. Ja. Mooi hoor, de onderkant. Echt je moeder. Moeder. Ja. Je moeder. Yes. Zo, waar gaan we naartoe, Mim? Naar de Belorig. Maar we gaan er niet echt naar Belorig? Nog naar de restaurant. Welke restaurant? Pannenkoekrestaurant. Pannenkoekrestaurant. Sorry. En wat hebben ze bij het pannenkoekrestaurant? Belorig. Een nieuwe Belorig. Blijf hier voor altijd. Ja? Altijd. We komen al zo vaak in het restaurant. Toen hadden ze alleen een kleine binnengedeelte en een grote buitengedeelte. En nu hebben ze een hele Belorig binnengemaakt. Belorig is een... En net was een Lego, maar die is nu weg, sorry. Ja, ze hadden alleen een Lego wand. En nu is het Belorig. En hebben ze echt een Belorig gemaakt. Zo. Oh, sorry schatje. Zal ik even je haar vastmaken, want je gaat vast zweten. Hè, van het Belorig. Ja, maar ik... En mama gaat lekker in de zon zitten. Met? Wie gaat er nog meer mee? Jada. Ja, die gaat ook spelen. Wie gaat er bij mama zitten, denk je? Oma! Oma! Heb je oma lang niet gezien, hè? Nee. Waar was oma? Naar de vakantie. Op vakantie was ze, hè? Kijk. Heb je oma gemist? Ja. Ja? Maar kijk, deze is de slootse. Ja. Deze is een beetje aan de slootse en deze is... Heel. Zal ik dezelfde schoen aan doen als jou? Moet jij er ook dezelfde aan? Ja. Ja? Oké, kom, gaan we. Gaan we jij er aankleden? Jij hebt nog geen kleertjes aan. Maar ik voel altijd als ik haar heb. Altijd als ik deze vlecht haat. Je hebt niet vlecht. Knot. Knot. Altijd als ik een slot aan heb. Dat is echt een heel mooie knot. Oké, ga ik mijn eigen haar. Dan breng ik vandaag pet op. Pet is het beste voor mij. Petje op. Dan gaan we je broer op. Oh, je hebt even zonnebrandcrème, want het wordt echt warm vandaag, hè? Oei, mag ik die pakken? Voor mij is die beneden in de kast. Nee. Is die boven? Ja. Nee, toch? Echt wel. Kijk dan. Jij maakt een sukkie. Ben ik een gekkie? Sekkie! Ja, kijk, welke is dat dan? Ik heb er heel veel, maar ik moet wel de goede. Ja, dat is 50. Ja, die kan jij wel. Dat is voor kindjes, staat er. Kindjes 50 plus. Maar als ik die opdoe, dan word ik helemaal niet bruin. Kom maar zitten. Dan moet ik wel een beetje bruin worden. Want jij dit helemaal niet branden. Want deze verbrandt nog niet. Deze is al bruin. Ja, als je bruin... Ja, hij is blauw. Ja. Dat vind je mooi, hè? Ja. Ik weet niet, jij bent ook nog nooit verbrand. Dat doet echt heel veel pijn. Verbranden, hè? Ja, ja, maar je bent nog nooit verbrand, jij. Alleen van Juffie zien. Had je bij Juffie gezien? Was Juffie verbrand? Nee. Oh. Alleen die van een filmpje. Ik even je nek. Alleen van een filmpje. Oh. Hey, die bellen. Kriebelt, hè? Ja. Omdat je veel beweegt, kan overal de zon bij jou komen. Je ogen dicht doen? Ga ik je gezichtje doen? Ga ik met mama kijken? Anders kan ik niet je gezicht doen. Doe ook even onder je pony. Ik denk niet dat je pony omhoog gaat, maar je weet maar nooit. Oké, mag je met je buik naar mama?
Mag ik even je hier doen? Hoe heet dat? Nek. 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 En schoudertje. Schoudertje. Nou, klaar. Je gaat niet verbranden. Doei. Doei. Yes. Kal, het is zo kal. Andere arm. Pas op voor dat je gekrapt bent. Wil je zelf smeren of moet ik smeren? Ik doe. Kan je smeren? Wat is dit? Schiet op, smeren! Je smeert niet, smeren! Het kwam hier. Geef niet, ik kan geen kwaad. Kom hier, ogen dicht. Nee, ik ben nog bezig. Ja, maar je kan twee dingen. Iemand wil je ogen dicht doen en smeren het tegelijk hoor. Ik zie niks. Ik heb ook niks te zien, je moet smeren. Echt een man dit, hè? Ik mijn buikje. Ja, buikje. Oh ja, je gaat niet naar een blote buik, denk ik. Nee. Nee, nou ja, kan. Kijk, je schouder nog. Dan doe ik even mijn eigen gezicht. Ja, je mag niet te veel in je blote buik in je op YouTube, hè? Dan wordt mijn film geblokkeerd. Stak hier even. Ja, smeer je in. Je arm en je benen. Anders word ik geblokkeerd. Echt, je hele kanaal. Ja, als ze jouw blote buik de hele dag zien. Dan sta ik voor met abonnees. Je wil gewoon dat mijn kanaal verwijderd wordt. Oh, ga dat doen. Wat? Klaar? Ja! Mooi. Mag je kleren. Check dan! Goed zo. Kleren daar, t-shirt en broek. T-shirt en. Login, arm. Mimi, wil jij even mijn rug doen? Oké. Ik doe even weg, ik spuit het op mijn rug. Ja, dan moet jij het even smeren. Ja, zit overal? Nog niet. Moet je knoop niet open als je broek aan doet? Hij nog wel. Oh, oké. Okay. Dank je. Ik ben altijd al moe voordat we ergens naartoe moeten. Alle drie moet ik ons verzorgen. Ik ben altijd kapot. Je ziet al waarom. Heel goed. Gaan we onze schoenen aandoen? Kijk, we gaan alle drie dezelfde schoenen aandoen. Woep, woep. Woep. En maar ik heb wel de schoenen. No. Ja, ik ga al gaan, hè. Oh. Oh. Het is nog allemaal vast. Touwtje? Had jij geen touwtje bij je schoen? Nee. Want toch heb ik even geen SMG. Oh, wat kan ik nu zo wacht even mijn schoen aan. Oh, zo. Kijk hoe cool! En deze? Die zitten echt lekker ook. Ja, die van Jay ga ik ook openmaken. Nee. Ik kan er echt. Cool! Nee, je mag niet met dit gaan. Ik ben benieuwd of je er... Zie je mij wel? Als je er veel op loopt, of ze dan nog eens lekker lopen. Kijk, Jay. Ik hoor die voet. Ik hoop dat ze lekker lopen. Ze lopen echt lekker. Ja? Ja. Ook als je er lang op loopt? Ja. Dan hebben we gewoon dezelfde schoenen aan. Hier gaat je de andere ook. Maar soms voel je wel een beetje dat die andere kant op voelt. Maar dat is niet zo. Oh. Oké, dan gaan we eerst naar oma's huis toe rijden. Kunnen we even oma daar zien. En dan gaan we met oma naar pannenkoekrestaurant. Komt. Ze zegt, ik vind het niet zo lekker. Ja. Mag ik mee vloggen? Wil je mee vloggen? Ja. Inmiddels liggen we zo goed als te slapen in bedje. We gaan zo slapen. Maar ik zie dat ik een stuk ben vergeten te filmen. Of tenminste er niet aan gedacht heb. Dit zijn mijn eieren. Ja, met de lief. Oh. We waren dus van plan om naar het pannenkoekrestaurant te gaan. En Bonnerdag was dicht. Ja, het was dus gek. Er is een pannenkoekrestaurant hier in Almere en daar gaan we echt heel vaak heen. Daar spelen we ze lekker buiten. Nu hadden ze dus een hele balorig binnen gemaakt. Daar kon je binnen glijbanen, springen, weet ik wat je allemaal balorig hebt. Het was echt heel groot opgezet. Dus, en steeds zeiden ze op hun Instagram. We gaan binnenkort open. Tenminste de bovengedeelte dus om mee te spelen. Want het restaurant zelf was gewoon altijd open gebleven. Dus elke keer zeiden ze, het speelgedeelte is bijna open, speelgedeelte is bijna open. Dus nu hadden ze neergezet, het speelgedeelte is open. Dus ik dacht, oké, dan moeten we ook echt gaan. Want daar keken we naar uit. En we eten daar sowieso vaak, dus nu moeten we helemaal gaan. Dus ik heb mijn moeder lang niet gezien. Nou ja, lang. Het was op vakantie geweest. Oma, moet je nog vertellen, oma, of wij nog niet lang zien? Nee, dat zei ik toch. Dat is toch mijn moeder? Mijn moeder is oma.
Dus toen gingen we haar gelijk meenemen. Gingen we naar haar huis toe. Namen we haar mee naar het pannenkoekrestaurant. En toen kwamen we daar aan. En toen zei Jaden tegen mij. Ik zat al aan het tafeltje met mijn moeder samen. Met oma. Toen zei Jaden. De entree is €3,50. He, van dat spuuggedeelte. Dus ik zei, ja, dat is misschien als je geen pannenkoek daar eet. Als je niks eet. Dan kan ik me voorstellen dat je entree moet betalen. Anders gaat iedereen daar gratis spelen. Dus ik naar dat meisje toe. Nee, het is echt €3,50 per kind om daar te mogen spelen. Plus dan nog natuurlijk je pannenkoek en je eten en drinken en alles wat je wilt. Dat is toch niet normaal? Nee. Dus toen zei ik, laat maar, we gaan. Dus toen zijn we doorgegaan naar een restaurantje wat aan het strand ligt. Ik dacht, dat is gezellig. Kunnen de kinderen lekker op het strand spelen. En Kiara kan lekker rafotten. En dan kunnen we ook lekker eten. En het is niet dat we te gierig zijn om die €3,50 per kind te betalen. Maar het is meer gewoon van, dat kan je niet maken. Al weken maak je ons blij. Ik heb niet, schat. Al weken maak je ons blij dat er een speelgedeelte komt. Is het er? Moeten we er los voor betalen? Terwijl bij elke pannenkoekhuis heb je altijd speelgedeeltes. En ik heb nog nooit ergens voor moeten betalen. We waren zelfs een keer op Zoemies verjaardag. Hebben we ook gevlogd. Ja. Toen waren we bij elke pannenkoeken eten. Toen had zelfs 8 banen had je daar. Je hoefde voor niks te betalen. Voor geen één attractie hoefde je te betalen. Tuurlijk niet. Dat... Wat 8 banen? Wat... Toen was je jarig bij een andere pannenkoekrestaurant. Had je een dino-achtbaan. En theekopjes. Weet je denk ik niet meer. Ja, ja. Weet je het wel? Daar hoefden we ook niet voor te betalen. Tuurlijk niet. Je betaalt toch je eten en drinken. Er zit toch bij in wat hun erbij bouwen. Kijk, is hier mijn handjes en mijn vinger. Ja, schat. Maar dat is vonden... mijn handen dan mijn vinger. Maar dat vonden hun dus blijkbaar bij deze nu niet. Dus zijn weggegaan en zijn naar het strand gegaan. Dus vandaar dat stukje mis je anders. Dus vandaar veel kijkplezier weer. Kijk maar verder. Dank je wel, mogen abonneren. Je hoort op een dingen niet te zwaaien, zeggen ze op een restaurant. Ja, want als je opeens een hele bak zo doet, dan... Maar nu brandt het wel. Nee, dat is iets anders eten. Eten met eten gaat het best zo. Omhoog houden. Hi, bibi's. Hebben jullie weer een andere berg gepakt? Maar moet je wel? Toen was je maar, ja. En dan sluiten we op dezelfde manier, net zoals we net even tussen elkaar breken. Dus vloggen weer af. Was het een leuke dag op het strand? Ja. Ja, was echt leuk, hè? Vergeet geen... Duimpje mag abonneren. Tot... Volgen. Morgen. Duimpje mag abonneren.